Nog even geduld en dan zou deze file van de Moon betiet net meer voorkomen maaien. Want over 3 dagen wordt de heek officieel iepenen. Want die tijd is er extra begeleiding op de invalswegen. Bedoeld om de trosstream zo goed mogelijk verinnen te litten. Het verkeer zal de komende dagen nog wel last hebben van vertragings. Dat heeft ermee te maken dat wij altijd een verbinding gehad hebben richting Drachten die we eruit halen. Dus het verkeer moet anders rijden, dat komt elkaar tegen en dat gaat het minder vlot. En ook omdat we nu 1 strook de stad in hebben om de laatste werkzaamheden gewoon af te kunnen ronden. En dat levert wat overlast op dit moment. Als de nieuwe dieken tongen ze iepen beginnen, binnen de verkeersregelaars voort en moeten automobilisten de juiste route op eigen kracht vinden. Dat zal in het begin even wennen wezen, verwacht het Rijkswaterstaat. Daarom wordt via vrijbaan.nl bezocht de verkeerssituatie zo goed mogelijk aan het publiek uit te lezen. Nee, wij gaan net met verkeersregelaars werken als het dik de heek iepen is. Maar mensen moeten wennen, dat weten we van tevoren. Dus we zullen in de communicatie daar mensen op wijzen en we laten een animatie maken. Maar ja, dat had echt gewoon zijn tijd nodig. Dus in de crisisvakantie kunnen mensen even wennen en dan moet het takken meer alweer bekend terrein worden.